Tonke mansje altijd blier. Tonke meiding krullind heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Wat jerk! Tomke en Romke watchen in de zandbak achter het huis. Stil even, Tomke. Ik jij wat. Op het dik. Een politiewagen, Romke. Ik hoor de sirene. Hij komt deze kant uit. Ze draven het paardjedel de stoepen op. Even later race de politiewagen voorbij. Wow. Zeg dat, Romke. De politie hier het blauwe zwaailicht aan. Wat rieden ze het, hè? Dan pakte ze een trekkerke. Pas op, Romke. Ik zit in een politiewagen. Ik had de sirene aan. Ik kom achter boef Romke aan. Romke draaft voort. Politie Tomke jaagt erachteraan. Dan kan Romke geen kant meer uit. Zo, daar hakt hij al te pakken, boef Romke. Ja. Ga. Wat kist ook hoe het lood van een politie-sirene uitwaan. Oh, knap van die, Tomke. Wist u wat ik ken? Ik ken een hin uitwaan. Een hin? Echt weer? Ja, hak je maar. En ik ben... Waf, waf, waf. Nou? Romke! Ja, ik ben Romke. Waf, waf, waf. Oh. En nou ben ik een moes. Piep, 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 piep. Oh. Nou, een gevaarlijke leeuw. En die eet hij azen op. Ophouden, Tomke. Ik ben er bang van. Ik vind het net leuk meer. Zullen we weer gewoon watchen? Ja, oké. Tomke zit weer in de zandbak. Romke snuipt wat in de tuin om. Tomke wil eens nog wel meer loden, maatje. Hij shot naar Romke. Zullen Romke even voor de gek houden? Een kat! Er zit een kat in de tuin! Waar zit dat akelige beest? Ik zal hem pakken! Ik stuur kat! Ik red een kat, Romke. Romke vloog het paardjedel naar de zandbak. Cornelia komt krek dat de deur uit. Ze stroffelen door Romke heen. Voorhoer de tuin in. Romke, toen moest uitzenden net zo draven. Ik heb mijn voeten wel breken kunnen. Een kat! Er zit een kat in de tuin, Cornelia! Maar ik kan dat vervelende beest niet pakken! Ik jaag hem wel, maar ik zag hem net! Dan begint Tomke heel bot te lightjen. Er is hier nog geen kat, Romke. Ik weer de kat. Miauw. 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 Het wie maar een grapke. Het wie een grapke. Miauw. Nou, dat vind ik heel wel net een leuke rapke, Tomke. Nou, kom er gauw mee. Ik had iets al op tafel staan. Cornelia schept jerpels en bjensjes op. En nog een lekkere gehaktbal. Romke krijgt ek een stikje van een gehaktbal. In zijn bakje. Zo. Lekker eten, Tomke en Romke. Ja. Waletaire skeetje. Toen stond dat Tomke. Nee, ik net, Cornelia. Dat die Romke. Echt net? Roep maar, Cornelia. Dat wie ik net. Dat wie Tomke. Wat nu weer? Ik ook niet. Nou, maar gauw even verder eten. Tomke en Romke sjoch elkaar ondogens aan. Dan giet het weer van... Nou, Jerke, weg.
Vertel op, waar let je hield die skatejes? Ik en net. Ik net. Nee, ik en net. Oh, dit is te gek. Ik wil weten waar het docht. Tomke zaait neert. En Romke ook net. Ze eten weer verder. Giet het nou? Dat wien 2 skatejes tegelijk. Oh, dat klopt het net. Romke en Tomke. Wat is je aan de hand? Grapke. Romke en ik meisje skatejes, maar de moelen. Ze ben net echt, Jer. Ja. Nou, een sokkenskatejes ken ik ook wel, maatje. Oh, Cornelia. Waar kan de grootste skate, maatje? Ik. Nee, ik. Maar Cornelia ken mij de moelen. De allerdikste skatemaatje. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Bij de Tomke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zorg op tomke.nl voor meer informatie. Of hark je naar Tomke Radio. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.